Consumenten hebben het heel jaar door rechten. Daarom hebben we voor het hele jaar diverse activiteiten gepland. Woorden van minister Saskia Walden van Economische Zaken in verband met Internationale Consumentenrechtendag vandaag. Het thema voor dit jaar is Tackling Plastic Pollution, oftewel het aanpakken van plastic vervuiling. In dit kader heeft de afdeling Consumentenzaken van het ministerie een bewustwordingsperiode ingeluid. De bewindsvrouw gaat in op het doel hiervan. Om consumenten hun rechten te bevorderen, om consumenten te informeren over hun rechten, om consumenten te beschermen. En vooral in deze situatie waar wij in onze economie inflatie ervaren. Wij ervaren dat de waarde van de SRB nu in feite vertoont hoeveel geld was achtergelaten in onze staatskas door de vorige regering. Er is geen andere verklaring. Is je staatskas leeg? Is het geld van de centrale bank gestolen? Dan is de SRB vanzelf ook minder waard. En dan gaan de prijzen en de goederen omhoog. Desalniettemin, vanuit het ministerie stellen we ervoor dat er geen misbruik gemaakt wordt van de consumenten. De bewindsvrouw benadrukt dat consumenten beschermd moeten worden tegen marktmanipulatie en oneigenlijke concurrentie en gebruiken binnen het handelsverkeer. Dus bijzonder voor ons, één, sowieso milieuvriendelijk vanuit het ministerie, maar breder dan dat, ook specifiek voor Suriname, dat consumenten beschermd worden, ook wanneer het komt op de prijs en standaarden en de zuiverheid van de producten die zijn gebruikt. Dan heb ik het ook voor de tastbare goederen, maar ook de diensten, daar hebben consumenten ook goede bescherming voor. Tot zover minister Saskia Walden van Economische Zaken. De bewustwordingsactiviteiten van het ministerie zullen samen met belanghebbenden en andere gerelateerde organisaties ontplooid worden.